Met het doel te komen tot een update van het Nationale Drugsplan organiseren de PAHO en de WHO een tweedaagse workshop in het Marriott Hotel. Ze doen dat in samenwerking met de Nationale Antidrugsraad, de NAR. De workshop is vanmorgen begonnen. Vandaag is er onder meer gesproken over de preventie en behandeling van het misbruik van drugs en alcohol. Volgens Aisha Marie, consultant bij de PAHO, is het verzoek gedaan om het Nationale Drugsplan te helpen ontwikkelen en versterken. Suriname heeft nog steeds een concept drugsmasterplan van 2011 tot 2014. Om te helpen bij het updaten van dit plan is Louis Alfonso uit de VS naar Suriname gekomen. Carina Berghout, vrijwilliger van Stibula, is blij met deze workshop. Na de workshop is het dus zaak dat we dan gaan zitten met de input die we dan hebben gekregen vanuit de werkgroepen. Want straks gaan de participanten in werkgroepverband werken aan speciale opdrachten. En na de workshop is het dus zaak dat we samen met de NAR gaan kijken van hoe we dit in een soort plan kunnen omvatten. We hebben heel veel jongeren inderdaad bij Stibula. Zoals ik al zei, we hebben heel veel wijken onder Stibula Paraplu. En de informatie die vandaag hier gegeven wordt, is dus meer kennis over gezondheid in het algemeen. Omdat uiteraard als je een verslaving hebt, dan ben je dus niet in je optimale gezondheidstoestand. Dus voornamelijk daar gaan we mee bezig zijn met jongeren. We hebben gezien uit enkele presentaties, onderzoeken die eerder zijn gedaan, dat het abuse van substances, dat al vanaf 18 jaar een stijgende trend te merken is. Jongeren die al vaker alcohol gebruiken, die al vaker drugsgerelateerde substanties gebruiken, dat is dus stijgend. En dat moeten we voorkomen. We moeten het stoppen, we moeten preventief werken. En waar er hulp geboden moet worden om van de verslaving af te komen, moeten we dat dus ook doen. Dus in dat kader, teruggaande naar de jongeren van Community Stibula, dan gaan we dus proberen om awareness te brengen, bewustwording van wat het precies is, wat de gevolgen zijn, hoe je ermee kan omgaan. Want uiteraard, alleen maar door te zeggen je moet het niet gebruiken, hebben we al kunnen merken dat dat niet helpt. Vaak zijn jongeren ook gewoon in een positie waarbij een vriend of een vriendin gebruik maakt van drugs of alcohol op een manier dat dus niet bevorderlijk is. En je gebruikt het dan niet, maar je bent wel ook erbij als het gebeurt. En dan willen we ze dus ook sterk maken, willen ze empoweren van, zeg er iets van, praat met de persoon erover, praat met jouw ouders erover, praat met jouw mensen erover en kijk hoe je dus kan zorgen dat in ieder geval de persoon bewust wordt van wat doe ik met mezelf, wat doe ik met mijn lichaam en wat de gevolgen kunnen zijn. Wilco Koster, lid van de NAR, heeft graag dat er continu voorlichting wordt gegeven over het misbruik van drugs en alcohol. Ook moeten mensen hiertegen weerbaar gemaakt worden. Koster is niet tevreden over de mate van voorlichting. Nou, dan is het een kwestie van uitvoeren. Hè? U weet, we gaan dus in het geheel land moeten we bezig zijn. En je hoopt natuurlijk dat er ook budgetten vrijkomen om je programma's uit te voeren. We hopen natuurlijk dat er meer organisaties, zowel van de overheid als van de niet-overheidorganisaties, zoals we ze kennen als de NGO's, zich gaan inzetten om de gemeenschap ervan bewust te maken dat je bezighouden met drugs in feite je leven verkort. Dan praat ik ook desnoods over de media, zoals u, medium, dat we gaan letten op wat kunnen we allemaal doen om onze gemeenschap te informeren. Dus na deze workshop gaan we zeker kijken hoe kunnen we samen als partijen, als partner, hoe je het ook wil noemen, activiteiten op touw kunnen zetten om die awarenesscampagne op gang te brengen. Dat mensen zich ervan bewust worden van dat we eigenlijk verloren gaan als we ons bezighouden met drugsgebruik, vooral onder onze jongeren. Dat was Wilco Koster, lid van de NAR. Hij sprak vanmorgen bij de tweedaagse workshop over de preventie van drugs- en alcoholmisbruik. De workshop wordt gehouden in het Marriott Hotel. De participanten zijn leden van de NAR, actieve NGO's en medewerkers van de ministeries van Volksgezondheid en Justitie en Politie.